Goedemorgen en welkom bij een nieuwe vlog. Het is vandaag vrijdag en vandaag is de dag dat ik samen met Kai naar Tokio ga. Ik heb er zoveel zin in, maar ik heb gisteravond natuurlijk niet meer mijn koffer ingepakt. Dus dat ben ik nu aan het doen. Het is een aardige ravage. Ik heb hier alle kleding, alleen maar zwart en wit. Super gezellig ziet het eruit. En hier een jas en schoenen en tassen. En dan ga ik dit als handbagage doen. Dan moet ik mijn laptop en zo in, zodat ik een beetje kan editen. En deze rommel hier. Dit wordt mijn beauty koffer, zeg maar. Oké, laten we gaan inpakken. Ik moet even 1,5 uur op Schiphol zijn. Haren gedroogd en nu ben ik bezig met de beauty koffer. En daarna handbagage en dan ben ik klaar. En dan ga ik Lars uit bed trekken en dan gaan we even nog een broodje eten. En ondanks dat ik maar 5 dagen weg ga, ga ik hem toch heel erg missen. Dus, ik pak snel mijn spullen in en dan gaan we. Nou, Lars is zijn bed uit. Alleen nu is de sleutel kwijt. Nu moet ik wel eventjes hebben. Hè? Want anders kan ik, als ik terugkom uit Tokio, er niet in. Ik heb deze trui aan van Tommy. Ik vind hem echt zo leuk. Love it. En normaal gesproken draag ik echt nooit wit. Maar ik vind hem echt fabuleus. Ja, we gaan lekker een broodje aan Amstelveen. Het heet Vers van Grijs. Dus zo lekker. Oh, je hebt er zulke lekkere broodjes. Dus we gaan weer eens een broodje halen en dan door naar Schiphol. En dan meeten met Kai en met de hele crew. En ja, dan gaan we naar Tokio. En dan moet ik dus een tatoeage laten zetten. En ik heb echt nog geen idee wat. We hebben net een broodje gehaald bij Vers van Grijs. Zo godvergeten lekker. Dus dit is nummer 2. Ik had er net een met geelworst en komkommer en sambal. Sambal. Honey mustard. Mosterd. En Lars heeft die nu nog. En jij had net een broodje ei. Komkommer. Ja, ik had lekker broodje ei. En nu heb ik een broodje met krab en ei en bosui en komkommer. Nou, we zullen het zien. Lekker meid. Lekker hè. Ik ben net door de douane en ik heb Kai al eventjes gezien. Die is nu ook aan het inchecken en douane. En daarna gaan we het vliegtuig in. Oké, ik wilde dus een massage nemen bij dat Express Spa. Er staan letterlijk 5 mensen te werken en niemand had tijd voor een massage. Heerlijk. Ik zit in het vliegtuig. Ik ga de komende 11 uur me kapot vervelen. Nee. Ik zit nu in het vliegtuig. Ik heb net geen gefeest aan met Lars. En ja, de vlucht duurt 11 uur. Dus dat is echt mega lang. En het moment dat ik aankom, is dan weer de volgende dag. Dus dat is wel een beetje jammer. Maar goed, ik heb gelukkig make-up doekjes mee om mijn make-up eraf te halen. Want ik had er eigenlijk niet echt bij stilgestaan. Dat we daar dan de ochtends aan. Ik had eigenlijk gewoon überhaupt geen make-up moeten doen. Maar goed, ik heb net trouwens een nieuwe koptelefoon gekocht. Van Bose. En dan kan je de ruis uitzetten om je heen. Dus dat is super flex. Daar ben ik echt mega blij mee. Maar ik denk dat ik hem nog wel even om moet laden eigenlijk trouwens. Nu ik er zo weer stilsta. Dit is dus mijn nieuwe. Geen idee hoe je dit oplaadt. Zou die nu opladen of niet? Snap het niet. Oh ja, hij laat op. Nice. Ik vind het wel echt jammer dat ik niet bij Kai zit. Want we konden gewoon een beetje. Ik heb hem net uitgelegd hoe je moet zevenen. Maar ja. Ik wou dus lekker zevenen tijdens de vlucht, maar dat wordt het niet. Ik heb trouwens ook dit boek gekocht. Het Japanse geheim van een lang en gelukkig leven. En de nieuwe Linda en NC.
ben geland in Tokio. En ik heb een bagage al. En Kai is het vliegtuig nog niet uit. Dus ik wacht even op hem. Maar dit is dan dus het einde van de vlog van vandaag. Want eigenlijk is het nu al de volgende dag. Dus bedankt voor het kijken, vergeet niet een duimpje omhoog te doen. En te abonneren op mijn kanaal voor meer Tokio vlogs deze week. Doei!